Juster ben ik naar het bos van die P geweest. En naar Tautenburg. Maar eerst naar het bos van die P, omdat het bos van die P een stuk mooier is. En dat je daar eigenlijk makkelijker rennen kan. Vergeleken met Tautenburg. Tautenburg wie in de oorlog een bunker. Het wie in feite een grote bunker. Heel wat oors dan die bejaarden die er hier bij zitten. Maar goed, dat doet er net aan. Ik wie in het bos van de IP omdat ik reageer op contactadvertentie. De contactadvertentie die is volgt. Jonge man zoekt interessante gesprekspartner voor zaterdagmiddagen in het bos van IP. Toen ben ik naar Tautenburg gegaan. Daar bedacht ik me dat ik in het bos van IP werken moest. Ik had toen de autonaam. Ik had een mooie grijze auto die het nog goed doet. Op de achterbank lezen al je dingen. Ik een zonnebril op. Maar toen ik in het bos van die P kwam, heb ik die afzet, want het weer lekker donker was. Zeker toen ik van de grot stier, dan werd het nog volle donkerder. Daar steek die man van de contactadvertentie. De grot is 300 meter lang. En als je een paar meter binnen bent, is het hartstikke donker. Dus je hebt geen hoorn van eigen en denkt van godverdomme, waar ben ik aan begonnen? 300 meter onder die, maar ken ik 400 meter wijs, of 400 meter, daar ben ik niet heel wist van. Je hebt het water onder die stroom. Dat is mooi, maar het is ook zo link, want als het del donder staat, dan kan het wel dier werden. Maar dat weet ik niet, want ik heb nog nooit dier. Dat zei eerst. Maar, de man van de contactadvertentie sprak me aan. Die zei, ben jij de man die reageert op mijn contactadvertentie? Ik zei, ja dat kan wezen, maar misschien ik net. Hoe die contactadvertentie? De man vertelde me hoe de contactadvertentie ging. Ik zei ja, die heb ik leren, maar ik weet net dat ik erop reageer, maar nou ik jou hier tasje, kan ik best wel een praatje maken. Dat doe ik net moeilijk voor. Ik ben net een mansje die het moeilijk doet over praatjes maken. In het bos van die P op zaterdag middags. Maar meestal die ik helemaal niet ken. Dat vind ik geen probleem. Alleen wat toen gebeurde is raar. De man maakte een vreemde beweging en het leek erop dat hij mijn broek losknopen voelde. Daar werd ik net zo kapot van. En dat heb ik de man duidelijk gemaakt. Ik zei, beste man, het leek erop dat we nou een probleem hebben. Die hebben we volgt oplossen. Wie twaan, geen deze grot binnen. Maar hiervan is twaan, komt wel lip naar boeten. En saast die. Want op hetzelfde moment net mijn vriendin bellen hier. Ik hier haar even een paar uren eerder erop uitsturen om WhatsApp. Ik zei, doe er maar op uit om WhatsApp. Dan ga ik even wat oors bouwen. Ze zei, ik ben het lijstje verkeerd. Ik weet niet meer wat we nodig hebben. Ik weet nog dat we hier appels en siepels hebben. En hagelslag. Maar wat hebben we nog meer nodig? En zij had mijn vriendin verkaan dat ik een moord pleegde. En ja, dat zet me snel nog wel aan het denken. Maar ik ben net te vol, want denken dat hij bijna gewoon, vind ik soms. Dat weet weer even van mijn kant, van Joert. Maar misschien, jij ja, bent kwart wel weer wat je niet. Dat zou samen kennen. Dat zou samen kennen omdat ik soms al je dingen zeg. Misschien bedankt.